Find Your Own Way, zei je het project van muziekstudent Lisbeth Munningsma. En het vinden van je eigen pad hield zeker ik voor haar. Ze komt van het platteland van Koudem en ze woont nou in de stad. En het spanningsveld tussen die twee dynamieken woest zij graag jaren letten in haar muziek. Het plak van handeling is daarbij ook wel bijzonder. Boppen in het Christelijk gebouw aan de randen van Ljouwert. Ik zou heel graag mijn eigen nummers willen doen, want dat is gewoon waar ik eigenlijk al een hele tijd mee bezig ben. Ja, toen wie het in de vakantie en toen dacht ik, ja, nou ja, het wordt wel heel lang dan als meesten een uur lang naar mijn akoestische nummers moeten jaren. Nou ja, dan moet ik het misschien maar in een kroegje doen of zo, dat meesten dat wel echt weten. Maar toen dacht ik van, ja, ik ken wel meer dan alleen nog dat. En toen heb ik dus nooit zitten denken van, wil ik er dan een band bij hebben of net? Net een soort mensen die wisten dat ik eigenlijk nog van trance houd. Iedereen dacht, ah, is dat van maar gitaar en daar had het bij op. Maar ik wil heel graag gewoon iets van wat ik naar voren kwam, dat ik meer interesses heb, dat ik andere dingen ik leuk vind. En dat trance eigenlijk iets is waar ik als tolenvierig famke gewoon cd's van Sensation kocht. En dat ik dat gewoon ik al luisteren. En dat ik toen ik 18 was, gelijk ik naar Sensation ging en ben en gewoon ik liep naar die feesten ta. En long time ago, I found a place as a place for my own. With people I love and who take care for me, as that is the place where I feel free. Maar het is voor u gewoon een proces geweest. Vanuit het begin hoe moet ik dat even verwoorden? Het nummer wat we nu gaan doen heet Our Love. En dat is het allereerste nummer wat ik helemaal af heb geschreven. En daar heb ik auditie mee gedaan, ook bij ons op school. En Willemien heeft mij eigenlijk tijdens sounddesign ook heel erg gesteund om te gaan zingen. Want ik durfde helemaal niet te zingen. En Willemien heeft er toch voor gezorgd dat ik wel ging zingen. En ze zei, speel ik wel mee en dan doen we een accordeontje erbij. En zo ben ik een beetje op muziek beland eigenlijk. Na een jaloere singer-songwriter-achtige akoestische nummers komt er een oergang naar de stad. Ik heb heel soort met Willow praten en mijn orenmeester en ik die mij weer in contact hebben bracht met mensen die mij zo kunnen helpen. En zo kwam ik dus eigenlijk bij Dennis als eerste. En met Dennis ben ik echt begonnen met de trance-nummers. Nou, het was wel duidelijk dat wij een remake zouden doen, of 2 remakes eigenlijk van bestaande nummers. Ja, hoe speel je bepaalde stukken? Want daar heb ik dus verder niet veel kennis van. Ik wilde heel graag live muziek erbij gaan gebruiken. Want ik zag mezelf al helemaal alleen op het podium staan. Dus er moest ook ruimte worden gemaakt om die stukken erin te doen. Want die komen niet in de originele nummers voor. Dus er moest echt ruimte gemaakt worden voor gitaarsolo's. Er moest ruimte gemaakt worden zodat er een live bas bij kon worden gespeeld. De akoestische nummers die Lisbeth spelen had ze in Koudem bij haar heid en mem in de kelder skreun. Ja, eigenlijk heb ik de rond een beetje op-eigend. Mijn huid wil hem gewoon eerst gebruiken voor zijn eigen dingen. Maar langzamerhand dacht ik van, dus ik ging weer 1 keer zitten, 2 keer. En toen kwam er een gitaar te staan en toen versterker en toen nog een... nog meer, dus toen zij is eigenlijk een beetje mijn hokje geworden. Doch zat Koudem en de rest van het platteland net de inspiratiebron west voor haar nummers. Als ik zin heb om te spelen, dan komt er eigenlijk al heel snel wel wat. Dan, het is maar kijken hoe ik me feel en hoe ik me feel, zo screw ik nummers.
Ben is daar trots op, niet? Super. Ik heb mezelf ook altijd lieds houden. Dat ik dacht van, ik ken het z'n volle en ja, altijd wat onzeker geweest. En thuis heb ik dat ik van mijn membel wat mooi kreeg en altijd bescheiden bloeien en net snel zeggen dat het echt goed in iets best. En tijdens mijn project, het mijn mem, is het heel erg met mij mooi leeft. En we hebben gewoon beide een heel soort van leerd. Roene Toonsje kreeg Liesbeth hier, dat ze slaggen wie of net. Je hebt het project als concept heel erg in de markt gezet, hè? Maar niemand die jou niet kende, wist tot het moment dat het concert zou beginnen wie jij precies was of hoe je eruit zag. Dus je hebt jezelf dus niet als artiest geprofileerd. Dus dat is wel een punt waarvan ik dacht van, nou, bedoel je nou het project of bedoel je nou Liesbeth? Wie heeft het nou, wat was nou het onderwerp van dit concert? Ja, toch wel. Ik denk wel Liesbeth. Wat ik ook heb moeten leren van dit project, dat ik zeg maar, nou ja, gewoon dat je er mag zijn. Juist. Ja, je hebt het nou gedaan en dat moet je gewoon ook zo, dat heb je ook bewezen. Dus, maar pak het volgende keer van tevoren zo aan, want anders krijg je bijna twee persoonlijkheden. Hè? Je blijft zelf als persoon buiten schot, terwijl het project heel erg goed gaat voor het varen. En daar word je misschien wel heel verlegen van op een gegeven moment. Dan denk je van, het project is groter geworden dan dat ik ben. Ja. Dus, ja goed, dat is een tip voor de toekomst. Van gooi jezelf als persoon er ook meer in, zeg maar. Nou, al met al hebben we het bekeken. We moeten nog ja zeggen of nee? Of we moeten nu nog ja zeggen of al deze maatstaven voldoende zijn. Maar ik kan je bij deze vertellen dat je geslaagd bent. Yay! Ja, mooi. Gefeliciteerd. Bedankt. Zet hem op. Bedankt. Helemaal super.